ben je ontwan? Vingerhaken. En lezen, zie ik. Ja. En waarom doe je hem dit? Om het record te halen. Wat voor record? Vingerhakenrecord. Ongeveer 20 kilometer proberen te halen. Hoe lang ben je nou bezig met vingerhaken? Zo'n, ik denk al een halfjaartje of zo. Maar is het net heel moeilijk, want je bent onder het lezen en onder het vingerhaken tegelijk? Ja, dat zijn vrouwen. En jongens, en famkes natuurlijk. Ging je met record, ging je met Helling? Ja! Oh, dat klinkt wat goed. En hoeveel kilometer denk je dat het worden gaat? 20. Ja, 20. Jongetje. Maar waar binnen die kilometers nou dan? Want ik shovel wat op een groene. In het handveiligheidsruimte. Hier staat zeg maar alles. Alles wat we tot nu toe gevingerhaakt hebben. Al heel veel controle. En heeft je een idee hoeveel kilometer er op in zo'n controle zit? Nou, we hebben een paar en er zitten leentjes op. Ik weet niet welke dat zijn. Maar dat is ongeveer 2 kilometer. Hey jongens, zullen wij even een proefmeting doen? Want het is hartstikke vier, dus we willen wel even weten hoe vier we binnen, toch? Ja. Ziet ze alles door even controle op? Mooi. Hier zit ik al. Hoe gaat het? Goed. Dat was net een rap, hè? Nou ja, ik wil is te snel. Want wat nou had de boel knapt? Rem je. Komt er hier onder de knop? Maar dat heeft geen gevolgen voor de record dan? Nee, wist ik per centimeter strouw. Nee. Nou, maar weer even gassen. Hoe gaat het met de meeting? Goed. Want we leest ook nog op. Nou ja, dat het net van de pion al gaat. En hoe liep het met het aantal meters? Het liep er nog even goed. En door de heren op de skelter, dat die het ook een beetje goed, want ze nou dan een jaar je maar erop. Ja. Het gaat wel goed, ja. Alles onder controle. Ja. Eén van mijn zusjes dus. Ging je met oprijden? Ja! Maar even één ding, hè? Die ziet ze me in de gaten houden, want die gaat er spelen. Nee, dat is gevaarlijk. Doei, Sietse. Doei. Dit weer de speakerslaanhoeken. Daar gaan we met de man aan het speaker houden geweest. En deze is broek van de buurman. De buurman Seert. En die komt er eerst naar ingeraaien en ging maar weer lopen. En had er een dikke slaai gepakt en had hem erin gehouden. En dan ik nog krom ga ik nog een beetje door. Hier weer de bark. Je koest al je bier bestellen. Bij mijn dochter had je achter staan, de hele jongen. En dan koest op het ziet een kratje bier met dapjes eraan. Je koest alles krijgen hier. Je gaat meestal al aan het bierproeven west. Ik ran dat game met de vier erop de del en ik zei ik hierheen. Nou, de vlam kwam haast aan de BM-tap, want ik heb een beetje al de bladers haast al. Hier staat een stereo maar de muziek al dat we hier dansen jong. Ik ben Litse Jan uit de Pijnwei. Ik ben Jitje West en dan ga ik een heel groot feest aan. En ik kom met 150 tot 200 man komen. Ik ben ongeveer 160 West. Het is beren gezellig. Ik hou van parties. Ik vind het schitterend. Als ik toontjes
We hebben eens een keer net regelmatig, maar we hebben eens een keer een weekend dat wij niks hebben. Dan wordt het tongetje en dan zeg je de vrouw, we gaan niks. We gaan niks. Dat kan toch net. Dan bel je die. Ik zeg maar, nee, vreeds of zaterdag niks te doen, dat is een weekend. Nou, zonder feest is een weekend, nee, dat is niks. Je maakt het weekend wat het waar hè. Nou, en het lukt meestal wel. Ik denk voor de 12 weken, dat we 48 weken wel helemaal vol boek zitten. Nou, dat mag ik. En van ons begin ik te trillen. Maar ik maak wat het waar hè. Dit wie bedoel voor de, want ik heb verschillende vrienden en die verhoren van oude muziek. Dit wie bedoelt voor de hardrock muziek bij Easy Deasy, Metallica, Status Quo natuurlijk. We pakken wij een mooi. Oh, dat is heel rustig. Ootje. Hier is mijn tras. Dus, mogen we toch vertellen? Ik kocht van Marco, dat is een koelkast, daar kan 24 graden bier in. Ik wil elke jongen op feesten. Ik wil ook wel ophouden en zeggen, ik laat me gewoon. Ik wil wel ophouden met werken. Ik wil gewoon je tuur wat omprutsen en dan weekendje wat gezellig feest vieren. Dat ligt me wel wat. Ik ben een man, dat ga ik zaterdag en ik zijn. Als iedereen gezellig is aan het praten is, aan het dansen is, aan het feest vieren. En dan ga ik mooi in het hoekje zitten, dan pak ik mijn potje bier en dan show ik even. Mooi. Dat vind ik dan mooi, hè? Ja, dat vind ik dan mooi. Iedereen aan het luisteren is, aan het dansen, dan ben ik in mijn jas. Dat is mijn jongen. Hoe lang ga je nou trauma uithouden van dit soort grote feesten? Oei, wat mij betreft dan zoek ik elk weekend wel gaan willen. Maar 1 of 2 feestjes die je maar moet kennen.